Lik 1. Oké, okay, snelle slide van 5 naar 7 op de G. En dan 6 op de B. En dan van 8 naar 10 bende op de B-snaar. En dan 8 op de B. Dus 5 naar 7 op de G. 6 op de B. 8 naar 10. En 8 op de B. Lick nummer 2. Hij begint hetzelfde als lick nummer 1. Dus van 5 naar 7 op de G en dan 8 op de 6 op de B. 5, 7 op G, 6 op de B. En dan ga je een stuk verder naar vakje 11 en die bend je op. Dan laat je hem zakken, ga je naar 11. Dan 10, 6. Dus dan heb je dit. En dan doe je 8 op de B en 7 op de G. In totaal. Maar een paar noten op de G-snaar, de rest is op de B. Lick 1 en 2 achter elkaar. Dat is met lick 3 daarachter. Dat is van 5 naar 7 op de G. En dan twee keer nummer 6 op de B. En dan de volgende, lick nummer 4. Dus dat is ook een pre-bend. Je bent eerst van 8 naar 10. Dan ga je naar 8. 6. En 8, allemaal op de B. Lick nummer 5. Allemaal op de B-snaar. Vakje 8. En die pull off naar 6. En dan sla je 6 aan. Aan. Of je doet een hammer-on naar 8. Dus je slaat twee keer aan, vier noten. Deze sla je aan. Pull-off. Aanslaan. Hammer-on. 11, 10. En nog een keer 10. De hele solo. Dat is de halve solo. Het volgende deel doe ik in een andere video. Succes en veel plezier!